Dit programma wordt mij mogelijk maken door Kooistra Veenstra en Orthodontsiepraktijk Leeuwarden. Vrouwen van Friesland, dat wordt een eregalerij der Friezinnen. Er komen 6 standbeelden van Frieske vrouwen. En die vrouwen die zijn gekozen door de Frieske gemeenschap. Er staan heel wat standbeelden in Friesland, maar volle meer van mannelijke als van vrouwen. Heeg tijd voor een inhaalslag. Voor het project Vrouwen van Friesland worden 6 nieuwe standbeelden maken van Frieske vrouwen. Geen verneemde Frieske sporters, fotomodellen of politici, maar gewone vrouwen uit de familie, de vreunenroente of gewoon uit het eigen dorp. Welke vrouw is zo bijzonder, belangrijk of onmisbaar? Ik ken dat eigenlijk maar één waarde. Dat is mijn eigen Jana van der Meer. Ik zie dat meer kennen. 6 gewone Frieske vrouwen, maar elk haar eigen bijzondere verhaal. Zij krijgen een bronzen borstbeeld, maken door kunstenaar Natasja Benning. De komende weekend zien wij hoe die 6 beelden te staan komen. En wat maken deze 6 vrouwen tot de vrouwen van Friesland? Dit is het armatuur voor het beeld van Gea Smits uit Frensje. En dit is het eigenlijk sinds maar het begin, wat je ziet is een stuk ijzer. En het zit al in de richting van een portret. Hè. Dit is een stukje borstbeen, nek en de holle. Want dat zie je het. En zoals die Gea ziet, zit die hoekje er al in. Hè. Tak, tak. Dus daar ben ik nou mee bezig. En hieraan hing je kruishoutjes. Want klaai, en dat heeft van zichzelf geen stevigheid. Dus dit is maar de basis, het geraamte. En hieraan komt de klei te hingen. Zo wordt het weer. Kun je volgende week de boel weer schilderijtjes weer ophangen en zo? Ja. Toch? Ja. Helemaal leuk. Dit is rivierklei in Duitsland. Nee, het is geen Friese klei. Nee, het is heel skin. Het is maar zonder stintjes en zo. En hij is gewoon heel lekker van textuur. Hij is heel lekker smeuig en nou ja, het is voor mij ideaal. Hij doet precies wat het worst. Hè. De klei gliert lekker mee. De eerste dagen is het ja, gewoon een beetje de klei opbrengen en gewoon eigenlijk techniek. Later komt meer de artistieke interpretatie van ja, wat liet ik wasje van Gea en wat liet ik net zien van Gea. Want het wordt geen Madame Tussauds. Het is wel een wat vrijere interpretatie van haar persoonlijkheid. Goed bezig. Ben je er blij mee, Servi? Ja, ik ben nog steeds bezig, dus... Sommige mensen lukt het niet om zelf mee te werken, maar Servi die heeft de hele middag meegeschilderd. Ik woon hier vanaf 2008 officieel in Friesland. Ik kom oorspronkelijk uit Weert. Ik vind het super dat ze komen helpen. Dan heb ik mannenkracht om even goed aanpakken. Wat ik al die jaren achterstallig gehad heb. Dat ik nou op zo'n manier, via de present, ik kom helpen. Ik uitdruk een heel beetje bepaalde dingen, hè, zoals een neus of wat hier, wat grutter. Omdat dat gewoon heel in de openbare ruimte heel vluchtig just. Dus het moet gewoon in een hele kwart moment moet het gewoon een heel sterke vorm wezen. Gea die heeft sowieso ja, een prachtig kapsel. Hè, dat is asymmetrisch. Verder heeft ze een heel bleed gezicht. Dus ik denk, nou, dat moet er ik in. En nou, het bijzondere van Gea is, en dat vregen ze mij eigenlijk, ik van, goh, nou, gies me een kruiskik maatje, het kettingje. Dus dat hier al, toen ik haar ontmoette, dacht ik al direct, oh, daar ga ik iets mee doen, want dat is zo aanwezig en dat is ook een van haar drijfveren. Hè. Dus heel liet subtiel, in het beeld komt ergens het kruiske weer aan. Gea is vrijwilligster in Ieren en Sien.
Dag en nacht zet ze haar in voor de mierskip van Frensjer en omkrieten. Joet werkt ze in Welsriep voor Stichting Present. Ze had als coördinator regelen dat een groep vrijwilligers het huis opschildert bij Servie Timmermans. Alleen nog krijgt dat net voor elkaar. Het is gewoon zo mooi als zo'n project, als mensen vinden iets doen kunnen. En dan achteraf zien wat het met mensen doet. Dat mensen letterlijk de genieten weer iepen waren te doen, dat ze weer met boeten waren te trainen, dat ze weer mensen uitnodigen waren in een huis. Mensen enthousiast maken en mensen oorsporen en nou, vertellen en proberen een goede match te maken. Dus inschatten wat had hij nodig. Dat vind ik vooral heel erg leuk. Ja, probeer ik altijd op het wemplak richt te wijzen. Dus een groep mensen uit hetzelfde wemplak ontwerp te laten. In de hoop dat er iets ontstaat. Ook een stukje verbinding en dat mensen weer jongen worden. Ik vind het grandioos dat er mensen zijn die willen helpen met mij met huis opknappen. Ja, ja. Wat hebben ze goed gedaan? Wat hebben ze veel gedaan? Nou, we hebben met z'n allen gedaan. Hè? Ja, want absoluut. Ik heb zelf ook geschilderd. Ja, prachtig. Wat betekent dat voor jou, dat het gewoon weer netjes is? Oh, heel mooi. Ja? Echt wel. Ja. Want zoveel jaren, zolang ik hier in Friesland woon, vanaf 2008 tot nu, niks kunnen doen. Hè? Nee. Qua financiën en qua hulp en qua werk. Nee, dus. klopt. Nou, mooi hè? Ik heb nooit gedaan zo. Dan gauw terug naar Frensjer voor de tweede vrijwilligersklus van Joet. Een bijeenkomst van mensen die het meedoen willen aan de Samenloop voor Hoop. GEA organiseert deze sponsorloop, dat de opbrengst van naar het KWF gaat. Willen hem zo wel beginnen met de koffie, dat we aanstek even koffie drinken kennen? Ik denk dan. Toch het allereerste on Gea. Want deze vrouw is zo bescheiden, zo low profile, maar ze heeft zo onvoorstelbaar volle goed werk in de mierskap. Altijd een aan de gang voor een oor, altijd een oor voor eigen. En ik weet van haar uitzoeking in Leeuwen als christen. Aan de andere kant, ze valt in het e-mail lastig, maar evangeliseren of wat dan ook. Ze is gewoon, maak het weer, wat eigenlijk haar Leeuwen ik zei het. Wat de bedoeling is dat we voor het podium ze nou aan een tafel gaan en daar de stoelen omheen zetten. Een beetje speels. Okay. En mag je zien hoeveel vrouwen je bezig zijn met vrijwilligerswerk, die waar eigenlijk nooit haast het lucht op zetten wordt. En die ik heel bescheiden ben en die zich ik net op een voorgrond zetten. En nou, daar is zij een inspirerend voorbeeld van. Absoluut. Ik heb even 4 mensen nodig die kaarsenzakken daarheen brengen. Gemiddeld denk ik dat ik zo'n 20 uur per week wel bezig ben met vrijwilligerswerk. En soms ben het uitzitten, zeker voor zo'n evenementen zoals we Joet ontwaan binnen, een kick-off, dan zit het zo naar 30 of nog meer. Ik had de tijd, dus dat is een hele luxe positie vind ik zelf. Ik maai het dwan, ik had de ruimte en weet ik me maar voor inzet. Ik ga zoveel krijgen, dat vind ik echt een geschenk van God. En ik krijg daar zoveel liefde, ik heb prachtige mensen om me heen en ik mag ervan uitdelen. En dit is mijn manier om iets van die liefde uit te delen. Terug te wijzen voor de naaste, terug dingen te regelen, te organiseren, me in te zetten. En dan hoop ik dat de mensen uiteindelijk iets van die liefde ervaren maken. Ik denk, verdorie, het is zo'n bescheiden frommers. Ik weet dat dit wel goed valt, maar wie is er erover vallen? Ja, ik ga eerst heel erg laken toen ze zijn naar standbeeld. Ja. Nou ja, ik zit leuk op een rotonde van Frensje. Ik een rondje door mezelf in de fiets. Ja. Dus ik maak er direct een grapje van, want ik realiseerde me ook net dat dat echt was. Maar het werd nog wel echt. Ja. En het is voor mij nog wel heel onwerkelijk. Ja. Maar ik verzinnen. Je bent hartstikke inspirerend. Bijzonder. Dank je. Komt ie jongens, 1, 2, 3, ambassadeurs zijn. GEA is echt een voorbeeld en een symbool voor alle vrijwilligsters in de provincie. Ja, dus ze verzinnen het echt een standbeeld. Ja. En ik vind het gewoon heel mooi. Dus als beeldhouwer komt dat ik goed uit, want ze hebben echt een leuk kapsel, dus daar kan ik lekker op los. Ze hebben wat vol gezicht. Nou, en dat vind ik gewoon ontzettend leuk om te maken.
Na een week komen we in de kunde met Mirte. Ja, is Mirte. Als er haar show dan wordt het blierd. En zie wat ik blierd van hem. Dus als ze even een rotdij had, dan ja, hoe is het mogelijk, dan jouwt er haar even een kroepjes is. Maar dat is gewoon zo bijzonder gewoon om te zien dat ze het gewoon goed omvielen. Ja. De saisbeelden binnen nu al te zien in het Amelius van Oernema Park op het Jereveen. Dit programma waard mij mogelijk maken door Kooistra Veenstra en Orthodontsiepraktijk Leeuwarden.